Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag butereed nog Connie Bruinaars uit Halen. Die is een van de weinige vrouwen de butenton beklumpt op het hoogste niveau. Connie groeit op in Nederwiert, waar zijn pap en mam een kapsalon runnen. De schier en föhn zijn voorbestemd voor Bruinaars. En toch gaat het bloot waar het niet kroepen kan. Ik wil actrice worden. Daar was ik vast van overtuigd. En op een kleuterschool zat ik ook in zo'n jeugd musicalgezelschapje. En als ik niet de hoofdrol had, was het verschrikkelijk. Want ik moest al te kijken, dagdicht doen. Maar ja, toen hadden we kapsalon. Continuïteit moest gewaarborgd blijven. Dus ik moest mijn kapster worden. En altijd heb ik de drang om in de huid te kroepen van immers angst. Ja. Als ze in een gezelschap, gewoon als ze uit op hetzelfde waren, een man vertelt een buut, kan die stapjes verder gaan. In grofheid of in... Nou, dat niet specifiek, maar toch, ja, weet je niet. Het is dan die beleving van hoe de mannenwereld. Als een vrouw een mop vertelt, dan is dat vaak ook vanuit een mannenbeleving. Tenminste, die moppen die dan in een kroeg en zo aanslaan. Dan vind ik dat ze verdomd voorzichtig moet zijn om niet als vrouw over de schreef te gaan. Dat vind ik in de buurt ook. En onze eerste huwelijksnacht, mensen laten stuk eerlijk zijn. Dat wordt toch het moment suprême. Dat voor mij was stroenschat. Stinkt er in spiernaaks voor mij, in zijn allervolste glorie. Het veel tegen. Het deed zich te hen op een ruk. Het noemde een aanloop. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Vloog door mij van zatigheid toch paf tegen de morenboeg. En wat denk je? Alleen de naast kapot. Als vrouw zijn je, ja, kijk wie in de puber een wies naast. Dat ben ik geweest. Die types woog ik. Jumbojet, die vlaai. Dat staat heel dun bij mij. Dan die twee angerbuten, oké, dan zat ik maar in de finale, maar vind ik zelf dat ik onder mijn niveau gepresteerd heb. Maar die types ben ik nu achter, dat ben ik niet. Dat staat te ver van mij af. Dat moet ik dan echt spelen, acteren. Dat is wel acteren, maar het moet ook een bepaalde beleving inzetten vanuit mezelf. En een minister weigerde zelfs mijn toiletbril. Oh, zag er, ik heb zo vreselijk last van mijn aanbijen. Oh, zo'n kerel heb ik me altijd gewenst. Jo, mam zag vroeger al altijd, meisje, zoek toe dich maar in een van doet. Die flink wat aan die vod dit hangen. Op een vuurronde, ja, dat was voor mij de vuurdoop, en ik ga hem niet getry-out, ook dom. Maar oké, dat ging er lekker, want er was er gewoon puur wie ik hem toes gefantaseerd zei. En toen had ik mijn stem ook niet zo erg verdraaid, maar gewoon een beetje dat bezeikje erin gooien, maar ik zo'n lompje struwen. Maar in de finale, mij weer van alles tot me genomen. En de stem nog meer, nog aangedikt, richting, ja, de verkeerde richting op. Verder van mezelf af. Ja, dan, maar ik ben dan zo'n belachelijk emus. Ja, nee, me snapt, maar dat is echt. Dan moet ik zo'n jurkje maken en de hele zand in mijn krom moet ik metsleep. En ik kom toe en ik beslis op dat moment dat ik dat buut nooit meer breng. En toevallig was er een carnavalsvereniging. Die hadden dus zo'n toiletwagen en die mevrouw had een of ander jubileum. Ik zeg, ik kom niet. Ik zeg, want dat buut wil ik nooit meer doen. Dus dan doe ik het jurkje weg, alles, de container in en dat is waar eenmaal. Maak mich de pis niet lauw, want neven mijn scheutel gelopen. Kijk, dat is pas flauw. Want wat jij bij mij achterlaat, dat is niet mis. Want niet gescheten is altijd pis. Alaf. Ik ben kapster.
grotendeels ambulant. Dus ik kom bij de mensen thuis. En daar heb ik een vertrouwensband met opgebouwd. Daar kom ik inmiddels vanaf mijn 20ste. En er zijn mensen bij die hebben, zonder dat ze het weten, humor niet normaal. En dan kom ik in een auto en dan moet ik de hele wazel opschrijven. Want dan gaat het vaak man, vrouw, wat zo'n beetje van joh, maar doe. En dan komen er zo vaak zo'n leuke dingen. Ik denk, dat moet ik gebruiken. Maar ik vind je helemaal niet lief. Het oneerlijk mens. Eerst schub je mij zo'n beetje keken en zelf pak je zo'n joekel. Dat komt omdat oma groter is. Zeg, dat lijkt me nogal logisch als er zo'n joekel keek naar binnen slijs. Stook ik de tong uit. Er zweert dat vroeger deed je en de klok sloeg 12 uur, bleef die gezicht voor altijd zo staan. Zeg dus oma, je wordt gewaarschuwd. Maar het is ook vaak, als ik dan vertel, terwijl ik aan het knippen ben, dan lachen ze ooit. Ik denk, waarom lachen ze nooit? Ik zeg, dat is de manier waarop zich het ziet. Dus dat is wel heel dicht bij mezelf. Dat is wat ik bedoel, dat ik dicht bij mezelf moet blijven. Vertel gewoon wie ik dat normaal over vertel. En weet je, die heeft me het foute cadeautje gekocht. Want ik ga je nu namelijk een tampax gevraagd. Joch, weet jou niet wat je is? Maar die vrouw op televisie is toch heerlijk? Dan kind ze met zwemmen tijdens de aanpaardrieën. En weet je wat ik kreeg? Een belachelijk stom kinderachtig cd'tje van K3. Maar als ik me een hele tekst door mannen zo laten bekijken, ik noem maar iets, hè, dan is het niet meer, dan is het geen vrouwenbuurt meer. Want mannen verwoorden dat anders vanuit heurgevoel, vanuit heurbeleving. Dus dat is de fout die ik iedere keer moet, om dan vanuit die denkwereld. Kijk, ik moet wel mijn verhaal kunnen vertellen. Ik ben een vrouw. En op mijn eigenste communiefeestje moest je ik als eerste naar bed. Ik zeg, mogen ik wel de cadeautjes met naar boven nemen? Nee, zeg mam, in bed wordt geslapen, niet gespeeld. Nou. Wie die zelf naar bed gekomen hè, die hebben gespeeld. Met mijn cadeautjes. Geur je papa toch? Oh ja, Lily. Ik voel me plots weer zo. Oh ja, Lily. Kijk, in het begin had ik dat zelf niet zo. Dat ik dacht van... Ja, dan had ze geen graadmeter van is het goed of niet goed. Maar gaandeweg en dan... Ja, weet ik wie bepaal je meneer moet doen. En als lui dan lachen ik. Yes. En dan duwt ze door en dan is dat gewoon heerlijk. En als ze dan achteraf zeggen van ik heb gelachen met dich, wat lollig. Dan denk ik, wauw. Ja. Is maar een hele korte duur, de euforie, maar op dat moment is dat wauw. Oponthoud bij de douane. Heb je er wel gelezen, hè? Verscherp de controle. Kerel vuur me moest zelfs zijn onderbroek zo doen. Dat stinkt er. Ja, zachter. Die meent dat ik een bom laat ontploffen. Ik zeg met zo'n leuntje.